populaire groene edelsteen. Deze video gaat over groene aventurijn. Namaste, ik ben Janine van Spiru. Aventurijn is een kwarts die voorkomt in drie kleuren, namelijk groen, bruin-rood en blauw. In deze video gaan we het hebben over de groene aventurijn. Deze edelsteen staat onder meerdere namen bekend. Naast groene aventurijn wordt hij ook wel griselkwart, aventurien, greenlandiet of in het Engels greenlandite genoemd. De naam aventurijn is afgeleid van het Italiaanse per aventura, dat per ongeluk of toevallig betekent. Het is vernoemd naar groen glas dat al bestond, maar per ongeluk is ontstaan. Hoe ontstaat deze steen? Groene aventurijn ontstaat in pegmatieten. Deze zijn te vinden diep in de aardkorst. Aventurijn is vooral te vinden in Brazilië, India, Zimbabwe en in Rusland. Hoe komt hij aan zijn uiterlijk? Groene aventurijn dankt zijn mooie groene kleur aan insluitsels van vuxiet. En wat is de betekenis van deze steen? Aventurijn staat voor onder andere bescherming, ontspanning, rust en creativiteit. De oude Grieken zouden deze aventurijn in de kleding van hun krijgers naaien, om zo zijn moed, eerzucht en optimisme te behouden. Hoe zit het met de sterrenbeelden en chakra's? Qua chakra past deze edelsteen bij het vierde chakra, ook wel hartchakra genoemd. Deze is te vinden, zoals de naam al verraadt, rond je hart en staat voor onder andere liefde, compassie en een echte verbinding met jezelf. De sterrenbeelden die passen bij deze steen zijn stier, tweelingen en maagd. Groene aventurijn zou een mooi cadeautje kunnen zijn voor iemand die jij wat meer kracht toe zou willen wensen. Je kan bijvoorbeeld denken aan iets wat je bij je zou kunnen dragen, zoals bijvoorbeeld een armbandje. Het reinigen en opladen van aventurijn is gemakkelijk. Reinigen kan namelijk onder stromend water, het opladen kan in het licht van de volle zon of de maan. Waar gebruik jij jouw groene aventurijn voor? Laat het mij weten in de reacties onder deze video. En wil jij nog meer zinvolle tips en tricks informatie niet missen? Abonneer je dan op ons kanaal. Namaste.